Beste meesten, welkom. Liever als sa, hier ik je me in een zeeltje troffen, want ik mis het roezemoesjen voordat ik om mijn verhaal begin, en vanzelfs ek de kuiergongen dat we elkaar oorstroffen hierne. Dit hier, het hier dat ons land 75 jaar bevrijding viert, zit het er likwijls net in. Ik begin met het lezen van een fragment uit een brief die het 9 juli 1945 in Langswegen op een bus dienen waard. Die begint zo. Geachte mejuffrouw Eeman, toen op een morgen de zon scheen, de vogels floten en alles om mij heen trilde en ademde van nieuw sterk leven, kreeg ik je briefkaart. Het bericht van de dood. Het is een mejuffrouw, die het eenmaal uit Den Haag hier in het verzet zitten. Een skofke in kamp Vught terugbracht, maar ze waard vrijlitten. Haar verloofde, de Fries Hein Sietsma, ek in het verzet, hoe libbe de oorlog likwijls net. Voor haar wie het de reden Nederland te verlitten. Google je haar namen maar eens. Er is een heel soort door haar te vinden, inbegrepen op YouTube een musical. Vorig jaar is ze 99 jaar oud, verstaan in Grand Rapids. Jeder in 94 publiceerde zij haar verhaal als Things We Couldn't Say. Het boek is ook in het Nederlands verschijnd. Daarin stiet ik de brief uit Friesland. Een fragment. Ik heb Hein, wij zeiden Hendrik, 10 weken gekend. Pas toen ik jouw briefkaart kreeg, realiseer ik mij ten volle wat ik mis. Wat er die 10 weken gegroeid is. Het leven is als een filmdoek. Beelden komen, maken indruk, verdwijnen en maken plaats voor nieuwe beelden met nieuwe indrukken die de vorige doen vervagen. Sommige echter verdwijnen, maar laten een indruk na die niet verdwijnt. Zo'n indruk heeft gemaakt het beeld van Hein Sietsma, een blijmoedige christen die zo van het leven hield, maar bereid was het te geven voor de grote, goede en heilige zaak. Op Hein Sietsma, die het eenmaal haar verloofde, kom ik aanst nog waarom. Wetteke door Havel is het boekje After the Triet, kampsketsen uit Amersfoort, in Jantje 46 publiceren onder de naam Heftling nummer 10.039 bij uitjouwerij Ozinga in Balzert. Dus heid, 20 jaar lient verstaan, die is oorsneerd als Frieske boeken. Moons 5-6 uur ziet hij al in een keer met te lezen. En op oudere leeftijd, doet er meer tijd krijgen, struinde hij de rommelmerken voller zaal. En zacht slag er aan dit boekje. Doet het bij mij bedarren, zocht ik uit wat het aan skreun had. Rijmer van Tunen, tunker van beroep, die het in het verzet zitten hier. Op een start had ik het uitleend aan Eeltje Hettinga, en het weer zijn idee om te zien of het net op een nij uitbracht werden koer. Hettinga die een paar telefoontjes, naar Pieter de Groot en Douwe Kootstra, die te schreeuwen kent haar van het tijdschrift De Striekel, dat van Tunen redacteur van West had. Zij en ik Eddy van der Noord van uitjouwerij Louise in Grauw wienen positief over het idee van een weruitjefte. Voor de uitjefte die Takkenmier verschijnt, is de tekst in de nije stavering bracht. Er is een tal flaters uithellen en er is een inleiding bij skreun. Dadelijk na de oorlog al kwamen een tal van oorlogsboeken uit. Een recensent, een zekere F in het Fries Dagblad, merkte in 46 al op. De nou beginnende skroers treffen het. Na een ondervinding van 5 jaar bezetting, had ja een stuk stoffen van komsa. En, zo signaleerde de verhalen gingen erin als scène aaien. Verder skeurer, datzelfde hier in de Heerenveense Courier, de debutanten en de skroers van twiefelige reputage vleerden in deze stoffen als miggen in de lampen. Dit is haar grote kans. P. Mogelijk Poortinga in de Leeuwarden Courier skreun. Er is een onstrijd om het verzet van uw volk te idealiseren. Om de houding van 80-90% van uw volk volle mooie voor te stellen als die in werkelijkheid wie. Daarom zullen partij-oorlogsboeken verdwijnen. De tijd zal wel skiftje en enkele maar zullen oerbluwen en deel van uw volksleven worden als geschiedenisdocumenten, die met bloed en tranen skreun binnen. Zo'n boekje is After the Triet. Wat de sketsen bijzonder maakt, is dat die op een hoed van de tijd skreun waren, wat haar historisch jongen voor Friesland dat unieke relatie maakt. In taal en stijl mankeert er wel een en oor aan,
Maar oors als in tal van orenboeken krek naar de oorlog verschijnt, giet het bij Van Thunen net om avontuur en sensatie. Bij hem worden goed en verkeerd net voorsteld als zwart-wit en daarmee uitzoekt het. In 46 voorzag een recensent in de Heerenveense Courier als een groot tal oorlogsboeken audien had, zal efter het triet nog lezen worden. Kamp Amersfoort, het Polizeiliches Durchgangslager Amersfoort, ofwel PDA, wie in de Tweede Wereldoorlog het eerste grote concentratiekamp in Nederland. Het PDA wie zowel strafkamp als Durchgangslager. Een groot part van de Veenzenen is oerbracht naar een van de vernietigingskampen. Zo ongeveer de helft van haar oerleven dat net. Een van de Veenzenen het ruimer Van Thunen wist. Van Thunen, in Jontje Zegtjen binnen in Sijsbierum en opgroeid in Dokkum, keers door te zien MULO-diploma in de boeze hier voor de tunkerij. Eerst onder een baas, in Nes, later in Boetenpost en daarna reizigde hij au naar Naaldwijk, het mekka van de kwekers. Om te griënten van die tunkerij der werken via de veiling naar de bezetter ging, woer daar net langer om mij werkje. Het wie in de jest van 41 dat er in Langswegen een kwekerij hier koer. De kwekerij kregen de damme, de goede ierde. Van Thunen kregen er 2 verste krachten bij en namen mastersfind aan. Zelfs kwam er voor eerst amper ontunkje ta. Begin 42 kwam Roelvis van de Kniepen, namelijk Del, om Sarres de Hifkin of te Rewie om voor de LO, de landelijke organisatie voor hulp aan onderduikers, te werken. En al gauw ziet er ont kop en eren ta in het verzetswerk. Eind 43 werd de LO in Greens voor het meeste part oprollen en werd er die kant op stuurt om de organisatie daar op een nij op poorten te zetten. Daarbij werd er februari 1944 snipt troch de Sicherheidsdienst, de SD. 5 dagen bracht het trog in het beruchte Skoltershuis in Greens, dat de mishandelen werd, en na 7 weken in het huis van bewaring werd er oerbracht naar kamp Amersfoort. Van 14 april en 26 september had Van Thunen in het PDA wist, zij docht ek blietken uit zijn kampkaart. Het mij een wonder jitte dat er de oorlog oelibbe. Aan juli zouden namelijk fusilleren worden en met september zouden oerplaatst worden naar een außenkommando van concentratiekamp Buchenwald. Ek dat ging net terug. In plak van naar Duitsland werd Van Thunen eind september inzet bij werkzaamheden aan de IJssellinie, die een inval van geallieerde troepen uit het noorden wij opkeren moest. De tweede dag dat er daar wie slag het hem om op Luchtschiendag te ontkomen. De bevrijding belibber er als lid van een sabotageploeg die in de omkrieten van het Heerenveen actief wie. Na 6 weken als bewijzer van politieke delinquenten die het in Krakstaat de Veensen ziet, koer lang omlet waarom naar de kwekerij in Langswegen. Een paar jaar na efter het triet komt de novelle Forgotten Post uit, door een verzetsman in een sabotageploeg zonder namen, sober en relativerend, zonder heldhaftigens ik. Blijkbaar hier Van Thunen hem de kritiek op efter het triet onlutsen. Forgotten Post is meer literair als zijn debuut. In 51 komt een poëziebundel uit, volle letters zullen er in enkele verhalen en vraagpeteren nog waarom komen op de oorlog. Ik is er 15 jaar als redacteur verboen onder Striekel, schreeuwt daar stikken voor, maar boeken komen er net meer. Achterin de oorspronkelijke versie van Efter het Triet stiet een lisker met verklaringen en liet de schroeven witten. Van de noemers en namen in dit boekje binnen gewoon echt oorden vergeet. Maar de feiten binnen wie Bart. Al googeljend kom ik erachter dat documenten die te krijgen hebben met de nationaal-socialistische vervolgingen in Bart Arelsen bewaren bleven binnen en ik dat daar hield niet meer van digitaal beschikbaar komen. In het ziekveld tik ik de namen Rijmer Van Thunen in. In een sluif zitten de documenten van Häftling 2039. Zijn kampkaart, een bewijs dat er een dag zijn mij griep in de ziekenboeg teruggebracht had, en een briefje dat er op transport naar het concentratiekamp Buchenwald zet werden zoer. Daar kwamen streeks nog in.
Zat dat soms giet, ideeën komen nachts. Ik shit mijn bed uit, iepende de site maar de archieven, tik de oren heftlingnummers die in efter triet neemt worden in. Een daarvan blikt van immen die in het PDA rekken, doet van Tunen naar zijn vlecht al lang weer in het verzetswerk behellen wie. Bij de orennummers vind ik al. In de kampsketsen komt Dirk Tacheliek om mij douwen, die het nummer 10.038 krijgt. Ik vier het in en fin Hendrik Bethlehem, benne in Drachten, trouwt, gestichtwachter in Veenhuizen. Oer deze man binnen meer paparassen bewaren bleun als alleen nog zijn kampkaart en een bewiske dat er oktober 1944 naar concentratiekamp Neuenkammer oerbrocht is. Het blijkt een van de safvolle enorm trieste verhalen oer de oorlog. En wat schroeit van Tunen in de kampsketsen? En van Douwe, ik voort transporteren naar een somber kamp, weet nimmen wat. Dat blijkt ek uit de stikken zat hij in Baart Arelsen lezen. Daar zit namelijk een tal demande de recherche bij, verzieken van het Nederlandse Rode Kruis om Bethlehem op te sporen. Neffens de formulieren wie het leeste dat men wist dat hij naar Neuenkammer stuurd werd. Maar alle keren is het boodschap aucun tras, geen enkel spoor. Het wie net jeder als 1,50 dat zijn vrouw Sietske berucht kregen dat Hendrik Bethlehem mei 45 omkwam is bij het allieerde bombardement op skippen die in de Lübecker bocht lijnen. Skippen dat de venzenen van Neuenkammer op oerbrocht wienen. Met duizenden slachtoffers had die ramp de grootste skipramp eer west. Maar er blijkt nog wat in de archieven bewaren bleun. Namelijk Bethlehem zijn portefeuille. Daarin een tal kantinengeldgutscheinen, maalkoor 8 goenen en 95 centen. En wat er ik nog in zit, is een potleerkrabbel. Ik zit achter de computer en lees. Hindruk, zat het nou lieket, rinnen uw wegen nou uit elkaar. Dit moeit mij vreselijk, maar ik geloof dat het toch het beste is dat ik maar geen. Men zaait dat wij in ons land bloeien. Dit het us hoopje. In alle gevallen Hendrik het allerbeste. Ik hoop je dat gauw uit de bunker komst, net naar Duitsland giest en gauw bij Sietske zist. Maar wat er ik bart, kop op en geduld om te wachten op een grote dag. Wij hebben te gieren altijd tegen best op zitten kunnen. Dit had een lichtpunt west in uw PDA-libben. Let het echt een lichtpunt wezen in uw oordenken. Via de Gods help en zijne op die waai. Let us bidden dat die wel net zwier wezen mooi en dat wij een warme gauwens westjoggen in een vrij Nederland. Libje het heitelaan. Het beste jaar van die vreun Reimer. En werkelijk weer, ik krijg piekenvel op de jerms als ik die nammensteens joch. In de skets kroet van Tunen namelijk dat hij Fokke een briefke joeg om ondouwe terug te dwaan. Het orenverhaal dat van kamp nummer 13.600 zoon, Fokke, neffens de sketsen, blijkt een apart en lieke goed een enorm triest verhaal. De archieven jouwen als nammer Hendrik de Jong uit Den Haag, binnen in Bloemfontein. Ek hij waard in oktober naar Neuenkammer brocht, een paar maanden later zou er in Dachau komen te versteren. Neffens de sketsen wie Fokker likwijls maar een vals persoonsbewijs in het PDA kwam en kwamen perforce net uit Zuid-Afrika dat Bloemfontein leidt. Blikken doch dat Hendrik de Jong de verzetsnammer wie van Heinz Sietsma, een Fries. Sietsma wie de leider van de verzetsgroep helpt elkander in nood in Den Haag. En daarin ziet een ex-broer Henk, die Dachau oerlibbe, en zijn verloofde Diet Eetman. Voor beide mannen, Hendrik Bethlehem en Heinz Sietsma van Tunen zijn kampvrouwen, kwam de bevrijding van het PDA te let. Toen Bethlehem in het PDA ziet, joeg zijn Sietske Bette onder zoon. Heinz Sietsma en Diet Eetman op de foto te geren in Friesland, in de trouwplannen, haar jurk hier al in de kast hong. Van Tunen koos Sietsma onder de naam Hendrik de Jong
alleen nog van het kamp. Of er al een connectie west had tussen hem en dit eenman is een rietsel, verdwoen in de deze die tietjet. Hoe dan ik? 2 maanden na de bevrijding stuurt ze hem een briefkaart en die langs zwijgen giet een brief op een bus, bestemming Den Haag. Toen op een morgen de zon scheen, de vogels floten en alles om mij heen trilde en ademde van nieuw sterk leven, kreeg ik je briefkaart, het bericht van de dood. Meesken, tegen dank voor je aandacht.